Goeien en welkom bij het feestelijke allerlaatste scootjesjournaal van dit jaar uit de Lemmerwaai. Ja, Siep Meijer, hij is de kampioen van de IFKS. Voor de 5e keer en daarmee pakt hij het zilveren scootje. En dat is in de 30 jaar dat de IFKS bestaat nog net eerder gebeurd. Jan Tom Brundel, hij wie echt de pechvogel van dit jaar. Eerst al die onvaring en joert nog een valse start en daar terug uit de wedstrijd. In het voor wie er nog spanning in het kampioenschap, want Walter de Vries en Henk Rechts konden nog de titel pakken. I can give you what you want. I can give you what you need. I saw you looking back at me. So come on baby, what's the deal? Waar we het kampioen in de Gut Aartingst? Moeilijk te zeggen. Ik vind het eigenlijk net. Ja, Walter ken nog. En even zien, wie er nog meer? Hier is de... Henk Rechts. Henk Rechts, ja precies. Ik denk hier van die twee. En Siep Meijer, die bovenop. Ja, dat weet ik, maar ik denk dat toch die het net wordt. Ik denk dat spannend. Ik denk dat dus kan draaien. Dus, Ja, dat wie al hier van de morgen nog voor de wedstrijd. Intussen zit wie na de wedstrijd. Maar Siep, ik ben nog wel benieuwd wie er bedrijf van tevoren een soort spanning voor deze laatste finale wedstrijd. Nou, ik kan het net zeggen. Nee, wij... Juist doen heb ik zo'n bemanning zijn, jongens, alle jaar aan het bier, want net... Is dat zo? Niks oors dan als oors. Vooral net oors. Want we geven Drinken ze altijd z'n volle bier dan? Of, Nou, nee, maar wij geven wel gezond uit. En gezond geven we ermee om. En jongens, dan zijn we een dobbelie. We hebben een heel leuk volskip. Ja, gewoon normaal zoals. En een biertje, en nog een biertje. En nou ja, het moet net twaan en draaien worden, maar wel gezond. Ja. En daarvoor, en ik zei, morgen gaan we voor de eerste plak. En ik denk, nou mag ik ophouden. Want als ik dat na een paar keer zei, dan was ze helemaal gek. Want ze zijn alle jaar helemaal gebrand. Ja, wie is het ook gek in de kop, vrouwtje, dochter van Siep? Nee, ik ben op zich best rustig. Tot, nou, ik denk een oorlog zien van de morgen. Ja. Ik heb ooit slet, maar daarna wie het... ja, dan ben je het de zenuwen in de kont zetten en dan... ja, dan was toen rustig. Nou, raar. En ja, wij tussen de media heb ik niet hoorn. We krijgen niks door de straat heen. Nee, dat hebben we dan letter wel erin. Hebben hier net nog een tweet van Ripi 2000. Die zei nog even. En Siep Meijer is met de jonge Jasper wereldkampioenskoetsjeszeel. Nou, leuk toch? Dat is eigenlijk ik zo. Ja, dat is ik zo. Want dit is hier met Oh. Ja, dat ben je in de orenwedstrijd niet. Nee, dat ben behalve de SKS natuurlijk. Ja, maar maar dat moeten we net een mooi doen dus. Ja. Zij mooi je wel een mooi doen. Ja. Dat zoek je, hè? Ja. Ja, dat Hoe mooi. zou je Siep omschreeuwen als Sieler Klaas? Dat is een man die gelouterd door het inslagen zijn eigen absolute top begint te naderen. Zo. Dank u wel. Zo, dat is nogal wat. Nou, dan willen wij wel even zien, Elke, hoe dat van Joert gong in die kampioenswedstrijd. Goed. Begin ik even wat oors, want de IFKS bestaat uit 4 klassen. In de B-klasse daar zit dezelfde rust van Kees van der Kooi. Meer stikken vlak van de tijd, maar toch op tijd kleermaken. En hij wint de B-klasse. En deze beiden die promoveren ik. Dus Willem Prins met de lege woorden en Jonker de Jong, Romke de Jong natuurlijk. Van de Go uit Koudem, die promoveert ik naar de A-klasse. Even het scoort, jongen, en dan is het Kleer verder. Goeie Romke. Nou, dan komt de C-klasse, de Makkamers. Ja, die zijn dit jaar begonnen en die promoveren direct naar de B-klasse. Bij Twaddenwurden in die klasse. Klaas Cuperus zit prima voorkoor. Nou, en deze man die promoveer ik. Dat is Wietse Bandstra, die de zoon van Agen, die promoveert. En de oude Zeug, die komt weer om. Dat wordt eigenlijk heel lang voordat hij weer om komt. Maar nu komt hij weer om. En Arend de Boer is daar de skipper van en die promoveer ik.
Nou, dan hebben we nog de Lietse A-klasse. Dat wie eigenlijk een prachtig iets van die man nu. De 10, het Zwarte Wief. Ja, alles won af tweede. Ja, sterker de Hornenbeuk. Ik ben helemaal kampioen in de Lietse A-klasse. En Arnold Venema die maken gewoon volle fouten om net verder te komen als het tweede plak in die Lietse A-klasse. En die man nu 10 die zullen nog wat zien litten. Nou, je waait de zwarte vlaggen. Ik liet Tony Brundle nog maar even zien. Dat we bij de tweede start in de IFK's A-klasse van de media. En dat betekent dat die skippen aan de kant moesten. Je mocht net te betiet over de lijn. De route weer simpel naar de Rotterdammerhoek daar en weerom. Verder zie je er helemaal niks in. En dat weer duidelijk de route. Ja, daaronder in, waar zitten daar al hier? Ja, daar zit jongen van Hendrik Keizer en Tony Brundle. En die zijn eigenlijk wat te betiet. Die gaan de betiet hem heugen en de elkjes ik te betiet. En die man die zullen dus verdwijnen in de rin van deze wedstrijd. Nou, daar wordt het veel wat overzichtelijker van. Hoe gaat het dan met de Grutten? Ja, die komen bij de Diek bij elkaar. En dan is het Sibo Siesling die te draait. Maar die draait door stuurboord. En daar komt door bakboord komt de jonge Jasper aan van Siep Meijer. Dat is de klassementsaanvoerder. En dan zie je Cesar van... En dat wordt daar voorop ik zijn bij Sibo Siesling van... Daar maken we dan maar achterlangs. En wat doet de jonge Jasper? Die draait eronder. Onmogelijke situatie met het er Asus zelf maar uitleven. Nou, dan kom je bij de tonnen. En dan kan Sibo Siesling op die tonnen aanzielen. En dan gaat de jonge Jasper, die gaat vaart de jongens van Losdel. En de jongens van Los, die scoren er dan nog tussen terug. Het bier wel goed, want dan kom je net in de Panari verzeld. Dan kan je er wat omheen zielen. En Siep Meijer, die doet dat altijd heel voorzichtig. De Walter de Vries zit daarachter. En daar zit Jelle Talsma achter. Maar daar komt ik nog weer in tussen. Want Henk Rechts komt nog van de orenkant. En dat zijn dan de mannen in het klassement die het heugst in. En die door het heel goed verzeld. Nou, Siep Meijer komt mooi om die tonnen. Short is even goed. Daaromheen. En dan om die jongens van Los heen naar beneden. En meer wie ik net aan de hand. Wat is er beneden dan aan de hand? Ja, je mag naar de dicta. Want daar leidt dus Sibo Siesling gaat naar de dicta. En dan gaat de jonge Jasper, die gaat ik naar de dicta. En de jongens van Los. En die jongens van Los, ja, die zoenen de oren tonnen pakken kennen, maar dat doen ze net. Nee, die maakt ik naar deze hoeken daar. Want daar leidt de wien en daar kan je het meest verwachten. En dus gaan de nummers 1, 2 en 3 alweer die kant uit. En de rest van het veld, die maakt dan maar zien hoe ze daar dichterbij komen kennen. Maar dat komen ze dus helemaal net. Dan is even zien hoe dat gaat in dat veld. Want Sibo Siesling, die leidt dus aan kop. Dus even zien, hoe komt het dan verder? Ja, Henk Rechts is er nog net. En Walter de Vries is er nog net. Dan zoeken Sibo Siesling naar het tweede plak in het klassement gaan. Hier is Walter de Vries, die komt naar het vierde plak. En komt Henk Rechts daar achteraan? Ja, die komt daar achteraan. En die orenman in de orenkant uit. Maar voorlopig is dus Sibo Siesling baas in het klassement. Wat betreft de tweede plak. Want het eerste plak is natuurlijk al lang verzijn aan Siep Meijer. Alle orenskippers weten dat ik al van doordat nog maar rustig en als er niks verkeerds gebeurt. Ja, dan komt dat gewoon zijn. Dan bloedt dat gewoon zijn. En daar wonen ze eigenlijk verder ik net zo hele volle meer aan de waan. Daar koen ze net volle aan de waan. Want Zakgoerd draaien ze om alles heen. Nou, hier Siep Meijer prachtig in de scène. Een schitterend beeld is dat ze in het kruisrek aan de slag gaan. En ze waren eigenlijk eerst wel voorzichtig met Sibo Siesling. Want ja, ze hoort hoe dat ik net. Je kon gewoon 1-2 zielen en dat Sibo Siesling eerste waren. En Siep Meijer wat tweede, dan wie ik dat kampioenschap. En zolang dat er wie dan bleef die situatie ik wel ongeveer gelijk. Nou, de jongens van Los die komen net echt dichterbij. Die jonge Jasper gaat daar vallen en dan is dat klaar. Dan ben die vast op nummer 3. En dan zit de jonge Jasper op 2. En deze man, Walter de Vries, die zit op nummer 4. En de 4e is Henk Rechts. Nou, dat is het hele klassement. En zo bloedt het dan ongeveer een hele tijd. Alleen dan komt in het laatst, komt de jonge Jasper wat dichter bij Sibo Siesling. En dan wordt er even draait en dan wordt er nog een keer draait. En dan zit het tegen bij elkaar. En dan gaat de jonge Jasper, Siep Meijer, die gaat var Sibo Siesling langs. En dan gaat ze naar een eerste plak in deze wedstrijd. En dat is natuurlijk een uitzoekend kampioenschap van die man. Wat het op die manier gaat. Ja, dit is het moment van de wedstrijd. Want Sibo Siesling die maakt hier beliers aan. En de jonge Jasper komt als eerste betoon. En dan kan Sibo Siesling nog wel een fok hijsen. Een orenfok hijsen. En dan bloezen er wat meer bij. Ze zeggen ik meer achterom als dat ze vooruit zeggen. En dat wie ik wel goed dat achterom zeggen. Want ja, achterom, daar wie de Walter de Vries aan de gang. En die bezocht de jongens van Los voorbij te komen. Zullen we direct even zien dat ik slagen. Want dan wie Sibo Siesling werd
treden in het klassement. En wie Walter de Vries tweede in het klassement. En ja, hier is al de situatie in het Vaderwien. Hier zijn de jongens van Los voorbij. En ze zullen hem voorbluwen. En dat betekent dat Walter de Vries tweede wordt in het klassement. En het derde plakje is voor Sibo Siesling. En het vierde plakje is voor Henk Rechts. Nou, nog één keer de scoort aan jongens daar bij de jonge Jasper. En dan naar boven sturen en dan weer waarom komen. De laatste keer dat de score echt onhellen wordt. Maar in Greven gebeurt dat niet meer. Want die man weet al lang dat ze clear winnen. Nou, zullen we even bij de bovenste tonnen. Helemaal clear, geen enkel probleem. En dan komt het mooiste moment van de wedstrijd. Ze zijn nog net finished, ja? Ze zijn nog net finished, ja? Nee. Die vrouw die al bij elkaar. En dan gaan we verder naar de finish. En dan begint al het man al op het dek te slaan van een willen. Ja, dat is dan het mooiste moment wat er is in zo'n scootjeszielerij. Als je dan na een week lang hutwerken deze prijs krijgen. Het kampioenschap van de IFK's. En het is heel mooi. En als we dan allereer even naar het publiek zwaaien, dan kunnen wij in de verslagjouwing eigenlijk afscheid nemen van het scootjeszeilen. En dat doen we dan om te laten dat wij een skip hebben van Cor Siesling. En er zit boven in een hokje, dat zwaait, hult hij het in de web. Daar zit Jeroen Anteunissen en die doet dat met de camera. En hieronder zitten Thomas overal en Bouke van Hattem in het boordje. Zodat je dit soort beelden 3 weken lang schenken in Jim Huiskamer. Nou, en dan om mij de eer om de definitieve uitslag nog even gauw te Jan. Siep Meijer, dus ik joe het eerste, Sibo Siesling tweede, Walter de Vries derde, Delmelos vierde, Henk Rechts, Kees Jonker, Jelle Talsma, Michiel Kalsbeek op een 8e plak naar de Oorenzijde. Dan zien we onderin Citemeter, Jilles Banstra, Sikkers Heerschop, Freddy van der Heijden, Jeroen de Vos, Gerard Tarema, Tom Brundel, de Ruud vanwege een valse start en Henk Keizer. Ik, Santje punten. En dat maakt het totaalklassement, al je even opletten. Siep Meijer eerst een kampioen, 13,8 punten. Dan Walter de Vries, 21,9. Sibo... Het mot er gewoon even uit hield niet weer, hè. Sibo Siesling, tweede, 22,9. Dan Henk Rechts, 23,8. En zo geven we onder een vierde plak Delmelos. Dan zegt Jeroen de Vos. Jelle Talsma op een zonderplak. Tom Brundel, 8e. Kees Jonker, 9. Sikke Heerschop, 10. Alve Citemeter, Gerard Tarema, 12. Tretjen, Michiel Kalsbeek. En dan de laatste traaien. 14, 15 en 16. Jilles Banstra, Henk Keizer en Freddy van der Heijden. Die degraderen. En dat complete all the figures. Alle cijfers weer op een rietje. Nou, dat bier een feest. En dan een kampioenschap. Nou, hoe krijg je het van elkaar op een dag, Sjoerd? Ja, het is ongelooflijk. Het is het mooiste op de wereld. Wat je in de zandsport mooi mondje kent. Ik zie de emoties bij de Ruud spatten. Nou, dat mag. Ja, Lid het maar even beginnen, hè, voor dat man. Ik begin even naar Vrouwtje, want Vrouwtje, dat moment daar bij die Heights op dat achterdek, dat is ook wel een heel speciaal. Ja, ik hier, wat weer dat, 100 meter of zo voor de finish of zo? Nou, wat 200. Maar ik barstte, ik koer dat net meer inhouden. Ik denk, bliksem, dit is gewoon 4 keer dat we dit flikken. En de eerste. En ik nog de eerste, jongen. Gewoon, ja, fenomenaal. Machtig. Ja. Dat brengt alle emoties naar boven. Maar ja. Jim, vorige week een sneur sies toen je dus ik wil nog een keer kampioen worden. Ja, natuurlijk. Maar dat willen we altijd wel. Ja, maar dat lukt altijd, hè? En de eerste worden, dat wil ik altijd. Ja. Maar het moet wel even lukken. Ja, dat moet wel even lukken, ja. En dat lukte. En dat lukte nog wel, ja. Nou, dan valt alles op zijn plekje. Alles klopt. Ja. En toen zeiden ze dat mannen hier, vrienden hier in de B-klasse, het een belangrijke rol in spelen. Ja, natuurlijk. Dat Cruijff zat ik. Ieder nadeel heeft een voordeel. Ja.
had die bemanning, waar ben ik gedegradeerd? En iedereen die zei het voor het verkeer. Maar nou gaan we er weer voor. En zo werkt dat. Ja. En dat is mooi voor zo'n ploeg. Ja. Dat is machtig. Echt weer, dat is super, zulke mensen. Dat is geweldig, jongen. Nou, boesdoeken, ik zoek tissues. Nee. Ik wist dat het zou gebeuren. Maar ik ga nog wat doors. Ja. Want ik wil klaar zijn Oké. nemen op haarspit hebben. Nou, jongens, Masterchef. Zal ik Nee, even, ik lees het één even. seconde. Ja, weet ik, maar ik lees het even uit. Want van de week het Klaas op de radio zijn dat Siep een ton mist hier. Dat speelt bij de man nog heel bad. Dus ik heb het nou even nog hebben. Nou ja, wij horen er net van. Iedereen maakt het fout, heb je het niet eens gehoord. En natuurlijk doe ik, dus just ik net alles. Daarom heb je een bril van die man. En die mag het even opzetten. Ja, Maar oké, shit, wat dan weer? kiest iedereen in Nederland, zelfs iedereen in de wereld, kan je het nou nice zien. Eerst de bril even op. Ik wil een beetje helder zijn. Ja. Ja. Iedereen in de wereld kan gelukkig nice zien Ja. dat wij in Heeg net een boeimest hebben. Nee. Want, wist wat het is, dan gebeurt dat, door zij Was dat, er die door zinnen wel oud? Waarom is er in eigen net? even Ja. net goed schoon. Ja. En dan Welke tonnen hebben we toen even daar? de boventonnen, de Ja. tweede tonnen. De bovenste ton en De dan de bovenste, spread. de spreader. Precies. En we hebben toen welke route? Nou ja, een route toen wij een rondje draaiden. De vierde route. Ja, Toen klopt. leek het van die inderdaad dat wij een boei misten. Dat is Ja. zo makkelijk kennen. Want Ja. ik zal niet vertellen wat er gebeurt. Ja. Wij waren bij 100 tonnen, hier in mijn gijp. En toen kwam ons geek eventjes een voorsdag van tonnen aan. En, nou ja, ik denk dat is zak leer, want er gebeurde niks. Maar bij de boventonnen, die ton had ik fanatieke mensen aan boord. En dat moet ik. Die kwam zo van ton, die zei, protest hoor. Nou, ik zei, bliksem, dan moeten we een rondje draaien. Ja. Dus wat doen wij? Dat kiest je zien. De groene streep keren. Ik weet niet dat er een camera is wie dat zien kan. Maar de groene streep stoot me juist goed genoeg. Ja. Dit groene streepje, maar dat groene scootje ben wij. Ja. Wij Als gaan ik hier hem op nog die even voor ton. me hoor, dan kan de camera mixen naar wie stoot on, ja? Dat groene streepje, hier, dat ben wij. Wij gaan daar om een tonnen. En hier heeft het tweede moment, dan is juist dat wij hier een cirkel draaien. Wij Ja. maken hier een zogenaamd Trollewiense cirkel. Ja. En dus lijkt het van hem wel dat wij hier wij komen dadelijk. Ja. En dat wij een boeimest hebben. Heel begrijpelijk, hè? Ja, oké. Zeep en waren dan die tweede, die spreidtonnen die je hem dan nam hebt? Nou, dit is de eerste tonnen. Ja. Die laat jaren, dat gaat Ja. iedereen ook omheen. Ja. En die spreader laat jaren. Oké, Hier kent het ook mooi zien. Hier heeft ze hier de hege tonnen en dit is de spreader. oké. Iedereen gaat hier omheen en wij ook. Heel keurig. Seep, ik wil hem goed bestuderen. En Goed bewaren. bij voorbaat krijg je Inlijst. van mij het voordeel van de twijfel. Ik wil één ding zeggen. Ik neem een hele soort dingen verkeerd waar in wedstrijd. Maar in dit Maar het geval... gewoon. Iedereen Ja. maakt het fouten. En dan Maar de mensen ik- die toch een soort, die mensen meer fouten. Maar ik Dat is toch beschuldig wel- Even Klaas je. uit praten, liggen, dan is een kwestie. Ik beschuldig je nooit één lichtvaardig. Dus in dit geval, daar ben ik tjoegen, zeg maar, als wij nog bij een jury zitten. Ik accepteer dus hoe heet dat? Die minuut leg me. Die uitleg. Met bewijs. Volkomen. Ja. Als wij zonder zaandenk bij een jury zitten, moet ik zeggen, want ik heb natuurlijk die biljet van de radio. En ik heb geen moeite om mijn ongeluk te herkennen, nooit. Alleen ik niet. heb wel moeite om van mijn getuigen te stappen. Want die zeggen, dit heb ik jongen, dat heb ik jongen. Ik heet meen ik zelf, ik jongen, ik ken het verkeerd jongen. Hè. En bij deze zeg ik, een waardige kampioen. En ik geef u het voordeel van de twijfel en bestudeer ik het nog. En als het me voorligt, hè, want ik zie je op, dan kom ik er nog een keer op. Maar oké. Maar ik jou die nooit. Ik wil die nou. Maar ik het zou zeggen, ik wil die. Ik vind die en Seppi, kanjers, hè. En hier, Joeke. Alle ja, want je hebt toch het fantastisch voor onze sport. Ja, maar Geweldig. wij verzinnen is absoluut wat. En natuurlijk verzin je mijn kind. Nou, En deze Maar ik wil bril, wel die recht zetten. zet ik de eerstvolgende wedstrijd op. Hey! Dan hoop ik alle ton dan mij door. Ja, maar hij is de meest nog wat concurrentie. Ton had het al wel jong, hoor, dat het Ja, maar mag gebeurde. ik nou even wat Want wij Ton- moesten van Ton een rondje Ja, draaien. Ton is intussen hier aan tafel. En daar werd je een geweldige week hier. En hier stond een afweek. Kan je toch wel zeggen, of net? Ja, het is onze week niet. Ik kan wel stellen. Ja.
En als het dan net maar zit, zit het net maar. Nee, dan is de wet van Murphy. Hè. Dan gaat alles verkeerd. Ja, want aan het begin van de week hebben we de onvaring gehad. Hoe krijg je daarna alles erbij? En things beginnen we voor. Het was mooi dat we een tweede plekje op Hegen, onze thuis, waar we altijd oefenen met Sibo en die mannen en Sibo ook trouwens. En ik wist dat hij hem goed aan de praat had. Want, Niet te stout, die man. nee, Ja. want hij had hem helemaal aan de praat. Dat kun je wel merken. Als je traint op donderdagavond, dan zie je dat en dan merk je dat. Ja, things wel Dat is super. Ja. Maar ja, goed. Ja, dan overkom je dit. Ja. Dan heb je de tweede plekje op die Hegen met Maar. En dan maakt het hele hoop weer goed. Ja. Dus, en dan de dag erop word je weer derde. En ja, dat is voor het moraal en voor de bemanning super. Ja. Dat je dan weer een beetje meedoet. Ja, dat is wel leuk, Kijk, ja. tuurlijk hebben die kampioensaspiraties, maar er valt toch een beetje iets in je kop van... Ja, hè, wat gebeurt er allemaal? Ja, en Skippy Mensen, behoorlijk haven ja, natuurlijk. En de meeste verwoenen ploegoors. Ja, daarom. Dus het is best een beetje een impact wat er gebeurd is. En, Vind je dat het verroegen, Tony? Want we hebben daar juist recht tafereel, jongen. Dat we zijn, help, wat gebeurt er? Vind je dat het te roeg wordt? Nou, ik persoonlijk vind sowieso dat er veel te veel botsautootjes gespeeld wordt. Kijk, vroeger had je dus dat rondje draaien niet. Nou, en protest is protest. En dat ben ik een beetje met Peter de Koe eens. Kijk, je moet wel het spelletje laten blijven bestaan. Hè. Zeilen in wedstrijdsport is niet tegen elkaar aanknallen. Aanvaring is uit de boot. Dus als je dat zo'n rondje varen, daarmee voorkom je dan dat je die Sanje punten krijgen kennen. En dat zo juist van maatje dat meesten. Nou ja, goed, daardoor nemen ze veel meer risico. Want je bent er gauw vanaf van ik draai een rondje en je kan weer verder gaan varen. Dan moet ik ze van een rondje draaien. Ja, ik dat nog, ja. Ja. Als er helemaal niks zijn wordt en nou, nee, maar Ton zei van... Ja, dat gebeurt ik nergens apart is dat weer twee die vlugge zielers binnen dit. Daar is juist de melee ik ontroen en de wachters gewoon even sjost en daar best je daar heb ik jongen de breed omheen zielt. Je heb ik wel macht kent maar je ontgeven het ik hè. De dwaze toestand. Maar als een fractie van een seconde fout heeft en dat het dramatische gevolgen, dan ben je helemaal uit de wedstrijd. Ja, ja. Dus je kan er beter twee tellen omheen zielen. En dan was dan maar wat letter. Er waren dus van tevoren nog twee man die ik een gooi dwang kon naar dat kampioenschap. Dat waren Walter de Vries en Henk Rechts. En dat slagen net, wij sprutsen nog even bij Henk Rechts. Henk Rechts, dan begin je aan een wedstrijd, dan sta je twee in het klassement en dan denk je, nou misschien wil ik dat ik wil bluwen. Nee, dat wil ik net bluwen. Ik wil eerste worden. Dat is niet mijn doel. Ja. En dan moet je leren tot. Ja, het is alles of niks. En wij zijn bij batsen erin en we zien hoe ver het komt. En het is Alex leuk en het is ook leuk, maar het eerste denk ik het voor. Dus wij hebben gewoon, maar ja, toen zeiden we dat Siep Meijer voor je is weer en dat wordt dan vaak moeilijker. Ja, en dan zit er een periode van je en dan kom je net in zo'n podium. Nee, wat ik zei, alles of niks. En wie een redelijke start. Maar we willen toch wat leeft en Walter Koen een klapje heuger en die kan beter uit. En dan moesten we incasseren. En, ja, op een bepaald moment hoop je dan dat in het orenveld nog slagen te maken. En we hebben slagen die we eigenlijk net waar wonen. Maar je doet wat oor dan oor. Wat lijkt bij de dik? Het lijkt bij de dik. Maar ja, dan kan je erachteraan zielen. Maar dan is het morgen nog aan het zielen. Dus we doen het ding die nog net doet. En dan heb je kans dat het oors uitpakken kan. En we hopen dat er weer wat roem is hoor. Naar het westen. En elke keer weer, maar het pakt er net uit. Dus ja. Wat je nou goed kent, wraak, takken hier. Wraak? Ja, nou wraak. Tuurlijk, wij hebben dingen dat betekent dat met weer roos. Dus, maar geen wraak. Maar we willen winnen. Dat verdooft mij. Ja, en dat wil vanzelfs elke keer winnen. En dan win je dit, en dat is een wisselprijs. Dat is het zilveren scootje. Siepdo heeft ze nou 5 keer won. En daarmee mag je dit prachtige ding horen. Ik hoe lang je hem nou net, maar we vonden het leuk om even in beeldje aan te letten. Ja. Je doe je het voor? Ja. Je doe je het voor, ja, natuurlijk. Dit heb ik nog niet in beleefd. Nee, daarom, dat is dus dat is uniek, daar ben ik verschrikkelijk trots op natuurlijk. Dat kun je wel begrijpen. Daar zeg ik in, dit is mijn zilveren scootje, dat heb ik won. Ja. Maar 5 keer, mijn bemanning, dat is helemaal super. Maar ja. wat is er nou maar? Nou, wij zullen iets bedenken. Ik heb mijn Hornstraal in de hoorn, die man van het bestuur.
Ik zou dat ik dat ding win, dan schenk ik hem weer om het bestuur, weer aan de IFKS. In zekere zin, dat bleef min. Maar hij bleef altijd in de IFKS, daar maakt je een bepaling voor. Ja, dus heeft ze hem dan net thuis? Nee, ik kom net altijd thuis. Dit hier is mooi. De IFKS net 10.000 bij elkaar te sprakelen in een bessen, denk ik. Nee, nou ja. Dat is de moeite net. Om dat geld bij elkaar te sprakelen. Dat vind je wel. Maar dit is zo'n uniek ding. Dit is al 20 jaar. En wat een verhaal er net op binnen. Hoe Vertel. vaak Ja, het er al dat net voortbest. Dit In de startbak van het toiletten. En Echt weet wie, ik hè? wat er al gebeurd Echt is. wie? Ja. Dat ze geweldig. dachten dat Klaas Adema mag eruit drukt hier. Dat het helemaal net zo wie. En zit er ik net bakstagen op? Of hoe weet je? Het erop zitten, ja. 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 Hij Niet is de wel- eerste in zijn bak staan. Oké, die binnen weer, letten weer oude hellen. Maar hij werd Bak aan goed de even... bak staan, no? Ja, de hier van de winkel. Ja, maar Siep, wat is dan die eerste keer dat kampioen worden best dat we in de 90 jaren, hè? 93. 93, Ja, 93, 96, 98, 99. Toen was dus een man van de 90 jaren. Ja. En dan slaat ze een heel stuk oor en dan in één keer in 2000 al wat wisten we. Ja, maar ja, soms zit het mee en soms zit het tegen. Ja, maar is er een groot verschil met die toen in 93 en nou? Maar Wat is het verschil? je nou eens naar een orensport, je naar voetbal. Heerenveen. Super. En waar ben ze nou? Ze zijn nergens. Nee, maar bij hem is het, hij is net lezen dat ze vlindier een stafgoed van ze dat in wat ouder wordende man spuitje, dat we heel totaal verjocht. Ja, maar hebben we Ah, het dat net is wat over. hoors, dat is wat hoors. Ik hoor bij een sigaarke en dat wordt mooi. Ja, maar het verschil is dat het om dezelfde persoon gaat. Dat er een voetballer die een carrière heeft van 15, 16 jaar, ja, die houdt dan ik weer op. Maar daar gaat het nog vol langer. Dat je bij ons op schip wel, want je kent het nog heel lang doen. Ja. Maar nou ga je op, denk ik. En nou vrouwtje. De neiger heel sterk naar. Ja? Dat vrouwtje het roer neemt. Had mijn bemanning zei van. Maar we dan gaan moet je ervoor. in de zee bij beginnen. Nou, dat hindert dan niks. Ik help wel een beetje. De bemanning helpt mij. En dan ben we in 2 jaar weer in. Maar is vrouwtje daar wel klaar voor dan? Vrouwtje die Dit is zit wat te even bot te misschien, maar dan proberen we in 2 jaar weer in aan te komen. Maar overweeg serieus om nou naar dit hier te stoppen? Nou, ik neiger sterk naar. Dit is wel een heel mooi moment. Hè. Beter kent haast net worden, zo zei ze. Eerste op een lemmer. Ja. Als laatste wedstrijd. 4 jaar. Of 5 keer kampioen. Het schip 100 jaar. Nou, die had man, die is 63. Nou, Wat zou je van vrouwtje? Ja, Orie, ben je er klaar voor Orie? Ja, ik ben wel een beetje verbaasd toen het... Ik heb van oren jaren maat eerst. De eerste, Giet dat de saai eerste- in de familie? Nee, eigenlijk net. Wij hebben het er, wij hebben er een keer Lien al eens een keer horen. En toen heb ik het mooi klaar. Dus mijn man heb ik het er even rond van, hey, staan wij ervoor om mooi zien te waan dat skip er een... Nou, dat weer klaar. Want daar heb ik wel iets bij aan. En als hij zoiets zei van, ik hoor erop, dan staan wij er. Oké. Dan, ik ging wel mooi als adviseur. Hij geeft Ik hoop wel dat Ja, mijn de mooi... burger dat. De hoofd wel, dat is Nee, maar maar dat burger werkt. dat. Burger Die dat. zetten ze erop lijst houden. hè? Ja, dat werkt het. Ja? Ja, Ik heb een mooie haak, ik wil graag wat langer maar Nou, haak. wel voor het vrouwtje zwemmen tegen eruit. steeds, ja? Vrouwtje. Zo zag ik dat dan Zo, maar vrouwtje, nee, maar- Dat is een vrouwtje wat ze. Vrouwtje, het werkt het, want... Het werkt. Ik heb het 10 hier voor uw hart ontwerkt geweest. Bij SMST. Ja, en dat ik werk je daar nog steeds. En hij heeft mij het vaak geleerd. Dus dat werkt het in, Dat werkt in het. die zin. Ja, dat komt klaar. Ja, nou, en Doos is zeker fjouwer, hè, Tom? Fjouwer keer winst. Dus Doos moest dat zilveren scootje natuurlijk ook wel Er winnen. zijn er maar 3 met 4 keer, nou Siebe met 5. Maar Doos wist de man van de jaren 2005, 2006, 2008. Dus eigenlijk voor het vorige decennium. Klopt. Ja. Wij zijn in de A-klasse begonnen in 96. Maar wat wel heel leuk is, we voeren wel het vleugelklassement aan met onze club. En dat is natuurlijk ook wel heel leuk. En dat is wie Maar de op hele meeste korte boen heeft en de termijn, meeste... Ja, op hele korte termijn hebben we eigenlijk toch een sprint getrokken. Ja. Dus dat vind ik nog een compliment naar mijn bemanning toe. Dus daar zijn we ook trots op, hoor. Ja, maar... Maar hoe oud best al, Tom? Ja. Hoe oud is het dan dan? Ik ben dit jaar 60 geworden. Ja, verdorie. Dan begint bij Dijk altijd te tellen. Nou, maar ik voel het helemaal een beetje tijdplan. wat met Sipo, die emotie en zo. Ik kan dat helemaal meevoelen. Want hoe ouder je wordt, kijk, moet je daar toch een keer afscheid van. En dat emotioneel ligt daar toch gevoelig.
Dat doe je Jongen, net ik zo, kan maar. alles van mij praten. Nee, maar ik bedoel van de Ja, week meneer, ook. al je Dat zit was, te gooien. Hij zet je zo'n beetje zo, dan sta ik het bij. nee, maar ik bedoel, Ja, maar nee, maar er het zijn is een gewoon ouder zo. bij en die toch ik nog mooi. Ja. Johan, Dus wij kennen wel even terug. Wij hebben Johan John, die bemanningslid, die nog de meest in Die Clinton zit hier had. ook Die bij. zit hier ook bij. Nou jongens, het weer een hartstikke mooi hier. Nou heb ik iets, ik weet eigenlijk niet of wij dat wel vregen hebben. Maar goed, wij hebben een mensen kennen mij wel om te rieden waar het winnaar wordt in de scooterschielerij. En alle mensen die mij hebben on dat speeltje, die zitten in deze puts. Dan mag je erin uitloeken en dan de winnaar die krijgt deze iPad. Dan heb ik dat op mijn geweten. Ja, en de ook reis met die is. Ik heb ook met een, dus... Zo even ziekje. Er binnen Ik 1500, heb dus dat wordt helemaal best wel dreig. Zoek maar even. De lijst ook volgens mij. Nou, Ja, heren. dit is hem. Nou, Deze lees is hem voor even. jou, Joeke. Deze is voor mij. En voor degene die erop zit. Nou, die iPad is dus woen terug. Nou, dat is zo leuk dat je dan winnen, hè, die iene. Ja, want inderdaad. je moet er nog even inchancen. Daar zitten al je briefjes in. Nou, dat is dan Tineke de Nooy van de opstekker in Nes. En daar zit nog een e-mail bij. Dus Tineke, deze iPad, wij willen hem alle je graag zelf hebben. Maar die is voor jou. Goed. Nou, het weer een... Ja, het weer gewoon een geweldig hier. Ik wil eigenlijk zeggen ze, we gaan eerst nog even naar een filmpje van de oude Trijbieken. Maar voor je, nog even een keer voor jezelf alweer een dik applaus. En voor oren je ben we er weer. En dan willen wij dus zelfs heel graag nog even in beeld zien hoe die draaien weekend weer. Wat binnen beelden van de SKS en de IFKS. En ja, er binnen dan een heel soort omroepmijwerkers die on mij werken en die dat ik geweldig vinden omdat het wel. Nou, draaien weekend in een paar minuten. Ontak om weer. Je bent dat.